2 minderjarigen zijn omgekomen op zee. Het staat vandaag in de Extra. En het gaat allemaal over een tragedie die vorige week zich heeft afgespeeld. Een groep Venezolanen is op 2 maart richting Curaçao gegaan. De boten zijn omgeslagen. Op 4 maart werden 10 mensen levend uit zee gehaald. 1 persoon overleed op weg naar het ziekenhuis. En 14 mensen zijn nog vermist. Er zijn door de familieleden in Falcón in Venezuela manifestaties gehouden en druk uitgeoefend op de autoriteiten om op zoek te gaan. Er is een zoektocht begonnen. Dat is natuurlijk rijkelijk laat, maar er wordt gezocht naar 14 mensen. En op die lijst van die 14 mensen staan 4 vrouwen, waaronder een minderjarige, en 10 mannen, waaronder een jongen van 9 jaar. Verder een ex-politieagent en een man van 60 jaar. En als u de beelden ziet, dan was er een herdenking, of ja, hoe moeten we het noemen? Er werd stilgestaan bij het lot van deze personen, er werd gebeden voor hen, er werden witte ballonnen vrijgelaten. Het is een tragedie waarbij ook in Venezuela